Welkom bij de tweede aflevering van het Proevenementjournaal. Vanavond gaan we u metpakken in het avondleven van het proevenement, want dat is zeker een van de belangrijke ingrediënten. Maar we gaan ook even een kijkje achter de schermen nemen. Wat komt er allemaal aan te pas op het gebied van techniek? Iedereen kent het proevenement van de gezelligheid, de stands, het muzikaal programma, maar natuurlijk elk evenement heeft ook aan de achterzijde een enorme organisatie om alles technisch te laten draaien. Veel beginnen eigenlijk 1,5 week van tevoren. Beginnen van materialen te verzamelen. Dan begint zo'n sfeerevenement beginnen we met opbouwen. Er zijn ongeveer een 100-tal vrijwilligers die beginnen op zondagmorgen, die beginnen alles water aan te sleten, leidingen te trekken. Ik weet niet hoeveel kilometers kabel dat hij overal verspreid liggen. Dus we hebben er 19 op het terrein staan. Dat betekent dat we 19.000 liter weer zoeken en tappen. Maar die worden iedere dag onnodig worden zich op bijgevuld. En hoe zijn de reacties van de Maastrichtenaren op de Aperol? Ja, Maastricht is wel echt de Aperolstad van Nederland. Zo? Ja, ja. Dat is een pittige uitspraak. Nee, maar dat is eigenlijk al vanaf het begin af aan zo geweest. Toen wij hier in 2012 stonden was het ook, het was niet aan te slepen. En het is eigenlijk wel gebleven. Hè? Als ik kijk ook naar wat de horeca hier in Maastricht doet aan Aperol Spritz. Dan kan ik wel zeggen dat het de stad is die ook de meeste Aperol Spritz verkoopt. Ik ben hier 11 jaar geleden voor de eerste keer ben ik hier gaan staan. En toen hebben we dat eerste jaar met cocktails hier ook mogen staan. En dat was een groot succes. Nou, eigenlijk met deze tropische temperatuur inderdaad is elke verfrissende cocktail eigenlijk een voltreffer. De gin tonics, die ik nu zelf ook eens aan het drinken ben. De mojito en de martini en tonics. Eigenlijk gaan alle cocktails lopen eigenlijk allemaal even hard op dit moment. Ik heb 1 keer in Maastricht opgetreden op een verjaardag van iemand die 80 werd. Zo? Ja. Dus toen dacht ik van oké, weet je, hoe moet ik dit doen? Maar dat was in een soort van restaurant. Dus ik heb eigenlijk nog nooit zo voor veel mensen op een plein opgetreden in Maastricht. Dus ik ben heel benieuwd hoe ze gaan reageren. Maar je hebt wel een connectie met Limburg, heb ik me laten vertellen. Ja, mijn moeder die is hier geboren. Dus ik ben een soort van half Limburgers dan, hè? Ja. We hebben wel een band eigenlijk, toch wel, hè? Toch wel, precies, ja.